Vrijdagmiddag werd een grote taart aangesneden in buurthuis De Triangel in Terneuzen. Zeeuwse Gronden en de wijkraad pakken nu samen het beheer van het buurthuis op. En dat betekent dat De Triangel overdag en 's avonds vaker open zal zijn. Reden voor een feestje dus. Wat betekent het buurthuis voor deze buurt? Het is heel belangrijk, mensen komen samen, er zijn allerlei activiteiten, het verbindt. En ja, er gebeuren allerlei leuke activiteiten. Ik zal iedereen oproepen, kom vooral naar buurthuis De Triangel. Ja, en nu ook 's avonds, hè? Ook 's avonds, ja zeker, er zijn ook de nodige activiteiten. Dus. Jeffrey Walhout woont al van jongs af aan in de binnenstad en is nu voorzitter van de wijkraad. Wat betekent deze samenwerking voor de buurt? Ik hoop dat dit betekent dat we vaker het buurthuis gaan gebruiken met z'n allen. Dat we openstaan, zowel 's ochtends, 's middags als 's avonds en in het weekend. Dat het weer wat levendiger wordt in de buurt. Is dat nodig? Ja, ik vind dat dat wel nodig is. Het buurthuis is goed toegankelijk overdags. Maar vroeger leefde dat ook, in mijn beleving toen ik jong was, ook 's avonds en in het weekend. En dan waren er activiteiten en van alles te doen. En dat was de laatste jaren minder, wat logisch is. Dat nam ook wel af. Maar we merken vanuit de wijken dat dat wel weer nodig is. Dat mensen daar behoefte aan hebben om elkaar ook 's avonds te vinden en leuke dingen te doen. Wat betekent deze dag voor u? Ik vind het wel gezellig, leuk. Ik kom regelmatig hier, dus alleen vrijdags. 's Ochtends op de koffie en zo. Maar ja, ik vind het wel een leuke dag. Het volksbuurtje van Terneuzen heeft al jaren een imagoprobleem. Toch is er heel veel veranderd de laatste jaren. Het samengevoel is er groot. Imago is altijd een heel lastig stuk. Terwijl als we kijken naar waar we vandaan komen. 20 jaar geleden kon je niet fatsoenlijk door de wijk lopen zonder dat je echt wel moest uitkijken. En nu is het echt wel heel fijn in de binnenstad. Ons kent ons, de huizen worden opgeknapt, mensen hebben oog voor je, mensen luisteren naar je. Er is gezamenlijk, er is gezelligheid. De binnenstad is echt heel erg veranderd en dat imago van vroeger moeten we echt gaan loslaten.